volop achtergrond van de muziek. Ja, de muziek die zal zo uitwijzen, denk ik. Wat even zien. Ik ben wat te verstaan, ja? Ja, ik moet er ook heen praten, denk ik. Ik versta het net goed. Nee, dat is ook. Nou, wat zeggen? Er zit vertraging op een lijn. Ik denk dat het nog wel uit is. En weer, is het uit? Ja. Even naar het klavertje, denk zei hij. Klavertje, dat ben ik vroeger als West, ja. Dat zit op een wijze, hè, dat café. Dat kan wel in Bedel in, hè? Nou, we gaan op baard, we zullen wel. We zullen wel waar het dus brengt. Maar een klavertje dan maar dan... de wie in 14 de muziek uit te zetten. Daar hebben we heel veel bongo madness nog in de stream. Dat is de Friese vlaggenplaat. De Friese vlaggenplaat. Dat klopt inderdaad. Ja, we gaan weer in de stad even. Hier hebben we de bushaltes hier van de geplaagde Q-bus. Net iedereen is even tevreden door de Q-bus. Een vrouw, mooi jas trouwens, een mooie regenboogjas. Een Rijnbogenjas. We rennen even op naar het centrum. We zullen even zien. Gewoon via het zebrapaad. Goedemiddag. Mensen hadden nog heel graag willen. Ja, we zijn ook live op TikTok sinds kwart nou, want we hebben nou aardig wat. We hebben hier meer dan 1000 volgers op TikTok. Dus ik heb ik live op TikTok. Hartstikke leuk. We zullen even hier over het zebrapaad. Een mooie VW. Wat is het? VW Jetta? Dit is een VW Jetta, Anne. Shit. Hoi. Wat is dit? Een Vento. Een Vento natuurlijk. Goh, een Vento. Maar dat is een mooi ding. Oh, een VW Vento. Ja, pas maar op, hangt de gekke gele bal in de lucht. Ja, daar is een rare gele bal. Ja. Niet weer? Nee, vorige week hebben we die ook al interviewd. Hè? Nee, dat we deze week er net bij, hè? Hey, niet weer. Net iedereen moet telkens interviewd worden. Zo'n kapper zit hier trouwens hier. Ja, net hier, man. Net hier. En er is een kapper die had heel leuk. Of weet die kapper net maar hier? Oh, die had een prijslijst hier hingen. Maar... Nee. 2K Zuiderplein. 2K? 2000? Oh ja, Cambuur, jongen. Het is een Telstar. Ik zeg op Facebook dat er hier nog een kaartje hier voor Cambuur Telstar, jongen. Hè? Voor de fans van het voetbal. Voor Cambuur, Telstar natuurlijk. Hè? We zullen het meestal hier op strijden interviewen. Of als het zien komen tenminste. Er zijn wel heel veel mensen op strijden. Dus ik denk wel dat het slag in gaat. Maar wat is er zo'n andere kant van de dik komen hier? Zoals ik de vorige keer al zei, hoe is het net continu meer in beeld te houden. Maar is ook gewoon de andere kant uit filmen natuurlijk. Dat is ook wel leuk, hè? Om gewoon te zien van, hé, wat gebeurt er nou in de stad? Ja, dit is TikTok. Ja, wat is er mee? Kom Cambuurplein. Kom Cambuurplein. Kom Cambuurplein. Kom op. Saait? Ik weet het zo misschien. Kom naar het Cambuurplein. Nou, we zullen even zien. We hebben hier op stad wat vrede kennen. We rijden dwars over het fietspaard hier trouwens. Stinker om. Ken ik wat fietsers hier. Hallo, mag ik je wat vragen, dames? Voor wat is dit? We hebben een YouTube-kanaal, de Friese Vloggen. We zijn live op YouTube. Oh, oké, leuk. Ja, is goed. Wat ga je dit weekend doen? Ik ga naar een verjaardag van mijn vriendin toe. En voor de rest gewoon even uitrusten. Als een drukke weekend gewoon? Ja, op zich wel. We hadden zo net een uitje met school naar museums over de Friese taal. Dus vet grappig eigenlijk. Maar... Hoe ging het over de Friese taal? Ja, dat het meer moet worden gestimuleerd en zo. Maar ja, het was heel leuk. Nou, ik ben de Friese Vlogger. Ik praat Fries. Hoe is die Friesk? Ik kan het niet praten, maar ik kan het wel verstaan. Wat vies van het Friesk? Ik vind het wel een mooie taal. Ik vind ook wel dat het doorgezet moet worden. Ja. Maar zelfs praten? Nee, dat kan ik dan weer niet. Nee, dat Moest het wollen? Ik zou het wel willen, ja. Maar nee, ik kan het gewoon niet. Er was er geen moeite voor doen? Sorry, wat? Je wilt er ook geen moeite voor doen? Nou, nee, niet echt. Nee, eigenlijk. Nee, ik kan Nederlands, ik kan het verstaan. Dus ja, het spreken, dat hoeft niet echt per se. Nou, prima. Ik wens je een heel noffelijk weekend. Ja, hetzelfde. En succes nog. Ja, dank u wel. En proost, hè? Ja, proost. Lekker... Wat is dat? Huh? Ja, ik ken haar. Als er een superchat van €50 komt, dan kan die stagiair wel even in zijn hokje op de wijze. Nou, dat weet ik niet, jongens. Ik ben een stagebegeleider. Ik weet niet of ik daarmee bij kom bij de opleiding. Maar even zien. Ja, Max houdt TikTok in de gaten. En we rennen gewoon even lekker door de stad heen. En we gaan gewoon even de wedden met dik. De wijze laten we even links lezen. Wat zei het? Snapking is bij busstation. Hoe heet het busstation? De Q-bus. Snapking? Weet je man,
Ik meen er haast wel een soort van... Snapking is bij Haha, daar heb ik wel €50 voor over om dat mee te maken. Danny van der K zelfs even denk. Ja, dat snap ik wel. Maar bij jou die geen €50, hè, Danny van der K. Dan is het voor de stagiair, hè? Net voor die. We ben even weer een helemaal kruispunt hier in Ljout. Heel mooie rotonde. Altijd leuk om hier even te zien. Hier. We gaan daar eerst een stukje over de Wurmerdijk. Want daar zit namelijk een politieauto. Zet je maar jongen. Een politieauto. Oh jee, wat zullen we doen? Oh, shit, je gaat al haast mis hier. Ja, het is hier zo raar iets hier, hè. Hoe moet je hier oerstek als voetganger of als fietser? Het gaat je altijd dat je denkt van... Oh. Yes, daar ben je weer, zei de man van de rem. Ja, zeker. We zullen even verder zijn, jongens. We stekken hier oer hier, maar gevaar voor eigen leven stekken we hier gewoon oer hier. Oh, hier komen we dus net verdeel, maar je wel verdeel. Zo. Ik moet even zien, ik wil het meest even vregen, maar ik moet even... Dan mag ze wel vregen natuurlijk, hè. Ze komen waarschijnlijk net op mezelf al. Hier zit een politieauto, ja? Mooi Mercedes, politieauto. al je vragen hoe ben we binnen. En... We binnen in Ljout. Dit is Leeuwarden. Leeuwarden. Welkom in Leeuwarden. Chris Bremer zei, kom naar Halm. Wat zei je toen? Chris Bremer, die zei, kom naar Halm. Kom naar Halm. Nou, we komen hier net naar Halm. Dat kan ik nog wel verklappen. Jongens, het is helaas. Ik moet je hem helaas verklappen. We gaan hier net naar Halm toe. Of zat ze zelfs in Halm, zei ze, Halm. We rennen hier wel dwars over de dik. Hè? Dus wat misschien op een stoep daar. Zullen we hier eens in tussen trooien? Zit daar een Menno van de Marquise. Die rent daar. Misschien wel in een badje. Dan kan men vrij dat dan een lekker bier op de tap had. Hè? Ik heb het in vrije. Wat wat lekkers had. We gaan achter de om de hoek staan en hoe val ik hem in één keer. Dus ja. Ik zie je wat eruit en dan komt hij erom. Redder. Zeg wat je? Ja, kom weer. Vanuit Amsterdam. Ja. Komt hij, was zo lekker. Ha, goeiedag meneer Menno, hallo. De lieve even schrikken, hè? Ja, dit is even schrikken. Ja, heel leuk, hè? Ja, leuk. Lachen, hè? Lachen, meestal schrikken letten, dat is ook wel leuk, hè? Die kunnen nog niet schrikken letten. Nou, nee. Hallo mevrouw, mag ik je wat vragen? Ja. Waar ben je onderwijs net daar? Naar de auto. Je bent al wat kleren in Ljout? Ja. Je had je wel pensioen? Ja hoor. Ja, wie het leuk? Ja hoor. Is Ljout nog wel een leuke stad? Waar is dit voor? Oh, ik ga een YouTube kanaal, de Friese Vlogger. Ik praat met mensen op steden. Oké. Ja, ik vind Ljout een leuke stad, ja. Wie het jou alles wat je neder gaat? Ja, Nou, mooi. Ja. Ik zou zeggen, een noffelijk weekend. dankjewel. Hetzelfde. Ja, dankjewel. Ik heb verder met dik een op. Ja, wat is er, Max? Ja? We krijgen groetjes vanuit Amsterdam. We kregen groeten vanuit Amsterdam. Nou, dat is maar waarom. Mattenij Jimmy Eurotafels op in Meesken. En groeten uit Beurum. Burgum? Geen idee. Dit is deze, wat is het? Nee, Buren. Buren. Oh, Buren, dat is ook een plakje hè, in Friesland. geen Buren. idee jong, ken ik net. Nou, weer in vierde hier oer de Wurmerdijk. Prachtig, jou lachen, jou brik. Nog 7 heb je meisje het vrije. Even share. Zo. Hallo mevrouw, zoek je het vrije mij? Ja, Ja, waar ben je onderwijs net daar? bij de My Jewelry. Wat zei ze net? My Jewelry. Oh, wat Winkel. zit Ja. ze met het nijskeepje? Ja, Maar dat is toch heel mooi, je bent niet in eerst ook, boh. klopt. Maar ik ga een kwattingsbon, dus... Prutte kwarting? nee, zo'n 50 of zo. Het valt echt mij. Nou, we zeggen, wie het klein niet eert, is het groter niet weert, heb ik altijd geleerd. Ja, zeker. Nou, veel plezier daar, hè? Ja, dankjewel. Ja, oké, goed Jen. Hoi. Oh, dat is niet mijn take. Goeiedag. Hoi. Hé, de bekende. Hallo. Hoi. Dus, dit is meneer, kijk, gewoon vrij. Hallo meneer, mag ik jou wat vragen? Mag ik jou wat vragen? Dat mag. Wat zijn jullie dit weekend aan? Goh, geen flauw idee. Een biertje halen, gezellig de stad even in. Oh, en waar hel je dan een biertje? En ook een broodje. Waar? Een broodje. Broodhuis, Broodhuis? Oh, oh. aan de andere kant. En een gezellig biertje halen. En zo'n beetje van het leven genieten. Ja, wees. Ja. Jongen, helemaal gelijk. Dan neem je voetballen zien en dan en de dag weer aan. Jongen, Cambuur toch? Wat ik kan best, weet ik niet. Je zit in de Cambuur? Nee, ja, ik ben wel, maar ik weet niet, ik kan weer moet. Ik hoop wel dat ze winnen. Oh, dat wel. Ja, tuurlijk. Tuurlijk. Maar voor de rest, nee, de beste moet maar winnen. Ja, nou, zult je zien. Nou ja, nee, ik vind jullie uitspraak moet De worden. beste moet maar winnen. De beste maar wint. Ja, helemaal gelijk. Zo, en verder een beetje van het leven genieten. Ja, gelijk. Geniet van het leven. Veel succes daarmee. Ja, oké, dankjewel. Oké, ja. Dankjewel. Hoi.
Of even bij Tom Delsen die een lekker biertje bij Bakker Bart. Kist er ook al bier bij Bakker Bart? Zo'n bakker toch, die maakt geen bier toch, geen brouwerbart. Dan moet een brouwerbart wezen. Brouwerbart is voor het bier, Bakker Bart is voor de ballen. Nou ja, hè? Zag je dat? Oh ja, je kist... Komt naar Drachten. Ja, ik wil best naar Drachten te komen, maar dan moet er een hele dikke superchat in Oestien. Zo zei je Bos, dat is opspuitje, maar dat wij vorige keer het ding had. Wie mijn vriendin net zo blied, want het meurde. Goeiedag even, jongen. Mag ik je wat vragen? Wat zei je? Ik herken u. Oh, waarvan? Van TikTok. Oh ja, dat kan, ja. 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 We zijn nu live op TikTok. Echt? Ja. Leuk. Volg je hem ook op TikTok of niet? Ik weet niet, ik heb hier wel vandaag opgezocht volgens mij. Even kijken. Nou, TikTok is helemaal hip, hè? Dus ik zit er nu ook op. Ja. Even kijken. Ja, deze. Ja, klopt, ja. De Frieske. Ja. Ja. Gek, we zijn nu live. Gezellig. Ja, leuk toch? Ja. Wat vind je ervan om live te zijn op TikTok? Leuk. Ja. De plannen van het weekend? Gewoon goed. Gewoon goed? Ja, zeker. De plannen van het weekend? Oh, plannen. Ja. Ik weet niet, misschien naar Groningen met hem. Oh, leuk. En wat ga je doen dan in Groningen? Ja, een beetje kijken. Ja. Leuk man. Hey, een mooie fatbike hier. Mag ik een SO doen? SO naar Tristan en een SO naar Mehmet, bro. Shout out naar hun. Ik ken ze niet, maar ja, wie zijn dat? Ze zijn matties van mij hier ook uit Leeuwarden. Ja. Leuk man. Dit is jouw fatbike? Ja. Mooi. Oh, oké. Oh, te gek. Hey, dankjewel hè. Ja. Fijn weekend jongens. Hey. Ja, jullie ook. Ja, dankjewel. Hoi. Even een keer naar Urenterp. Urenterp. Brouwer Bart, ja. Mooie winkel in de stad. Ja, Brouwer Bart. Ik ben al voor joh. Was die compagnon aan vrij? Ja. Wat hè? Compagnon? Ja, Brouwer Bart. Ja, dat ken je wel. Op zich hier ik Bart, hè, mijn compagnon. Dat scheelt toch wel bij, hè? Ja. Ja. Ja, wat is die mooi, hè? Op een Wurmerdijk hier. Prachtig. Hier van de hoofdstritten van Jout natuurlijk, hè? Oh, jongens, wat mooi net. Ja, oh jee, oh, die bom op mij. Ik ga die al bonnen, die is mij nou. Wow. Nou, ik zou nog een bom meenemen. Om iets te kepen. Ik heb een bon krijgen voor mijn jitje. Op wel. Ja. Nee, ik denk het net. Ik denk net dat ik hem haal, hoor. Misschien ik hier een bon, maar die bon. De bon. Bonbon. Ja, wat zei het? Het is je druk, jongen. Hier hebben we een ongelooflijk. Maar dit is niet, jongen. Hier is het drukst van heel sterk, denk ik. Hier komt iedereen samen. Dan kan je gewoon steen blijven. Dan kan je gewoon een microfoon uitsteken. Misschien klapt er wel in op. Vangen we nog wat op of net? Ik denk het net, hè? Nee, het is een hele gevoelige microfoon, hè? Dus ja. Ik kan er wel bijhouden, maar echt dicht bijhouden, hè? Voordat er wat gebeurt. Ja. Maar het is een heel mooie drokke strit hier, een heel mooi cruisepunt hier, mooie fietsers. Maar ik wil eigenlijk even niet een vreetje, hè? Ja. Maar goeie. Ja, ik kan het verder. We zijn gewoon rustig, wat rust eten, hè? Lekker. Ik wil een meeting met de Friese Vlogger in Urenterp. Ja. Ja. Wat is dat? Wat mag ik zeggen? Ik ben even stilstaan, anders kan ik het zien. Kreeg zojuist de nummer 2 geversbadge. Wat? Kan je een keer naar Serhuisterveen? Serhuisterveen? Zo is er maar één. Had ik ooit gehad. Tuurlijk ken ik Serhuisterveen. Ik ken de Urenterp, ik ken Serhuisterveen. In principe houden we vervoer. We kennen er nog wel heel wat maar wel een hele dikke superchat kregen, zodat we een dikke Uber X bestellen kennen. Dat we de Henry kennen. Hè? Ik krijg denk ik wel wat streamsnipers. Streamsnipers? Nou ja, dat zullen we dan weer, hè? Oh ja, dat ding op deze manier. Dit is een aparte... Oh, jeetje. Oei, zeg. Ik kan daar wel in herinneren. Die man is leuk. Denkst? Nee. Ja, die man die hing ook in het centrum om. Ja, ik weet niet wat voor probleem die had, maar...
een winkelkarre vol. Dat zou je zeker kennen, ja. Nou, zo, deze dames zijn vrij wat zo'n dwan bent. Zit je lekker in te chillen hier. Lekker in te chillen met een flesje Rivella. Ah, goeiedag dames, maak je iemand vrij, hè? Ja hoor. Ja, je maakt even een livestream hier in het... Wat zei je? Dat hoeft van mij niet. Nee? Jo wel? Nee. Nee, we hebben net. Nou, dan gaan we verder, hè? Helemaal goed. Ja, lekker idee, hè? Let je een smijtje. Lekker kibbelinkje, hier het idee. Er is trouwens dit weekend even echt het luchtfestival hier in Ljouw, toch? Dat Luna. De groetnis uit Barcelona. Nou, 10 jaar de groeten. Waarom? Vanuit Ljouw. We gaan weer hierheen. Wat zei je vandaag? Je had zo dat luchtstier. Je maar eens terug een troffilmpje. Ken ik moderator willen? Oh, weet ik niet. Gaat net goed, Max? Want dan moest je even Bart zeggen. Dan moest je Bart in België. Ja. Dat is allemaal hard. We zullen dus even kijken, hè. Koekeloeren. Wij dus vannacht voor jongen van me in Ljouw het Luna Festival. Dus het spul staat hier al klaar hier achter de hekken. Zo. Wat binnen is wat boksen, maar wat eigenlijk? Dat ook is er makkelijk Hennessy aan toe maar ding. Ook makkelijk, maar. Is er wat opnemen denk ik, net ongelooflijk, net. Dat kennen we wat net. Groeten is uit de Westerijn, maten. Nou, waarom? Juist weer in de Westerijn. We zijn bezig met video uit de Westerijn. Zo, wat is dit nou voor een apart hokje daar? Ja, daar. Oh, dat is een stroomhokje. Ja, dat is wel broeken voor die... voor het ding. Dit is helemaal een stroomhokje. Dat is een apart, joh. Dat is zo dit. Illegaal stroom aantappen, denk ik. Maar het zal voor het luchtfestival denk ik, zullen we stroom van beneden gaan. Hè? Dat is even shit. Nou, we zijn verder. We kijken ons een keer daar en daar en daar. En, ja. Even shit. Ik ken Spouwwijk. Is er een kabel bij? Max je telefoon is leeg. Oh, Max' telefoon is leeg. Vanavond ook even live voor het festival. Nee, je net live, jongen. Dat heb ik geen opdracht voor gekregen. Dus dan kom ik net. Maar eerst de opdracht krijgen, dan kunnen we live gaan. Maar we zijn ook gewoon hier eerst even live gewoon voor de Friese vlogger. En dan even door stritten. Praten we met wat mensen. Dan zijn we zien wat mensen moeten melden. Dat zijn wat leuke dingen doen. Goeiedag, mag ik je wat vragen? Oh, liever niet. Nee, wat dan? Is naar hoe staan? Wat voor ding? Heb je weekend? Ja, Wat ga je doen dit weekend? dat weet ik nog niet. Geen plannen? Nee, geen plan. Dat is het mooiste dorp, dan kun je lekker rustig aan. Ja, dat wel. Ja. Ja. Waar kom je vandaan? Want je klinkt niet echt Fries. Nee, Kerkenveld. Drenthe. Drenthe. Oh, Drenthe is dat. Waar is het in Drenthe dan? Noord, Oost, Zuid, West? Weet ik veel. Ergens in Drenthe. Ja, ergens in Drenthe. Oké, nou. Succes dan, hè? Oh, kom maar goed. Eet je nog iedere dag kosterworst? Nee. Dat is wel Drents, toch? Ja, Kosterworst. dat wel, maar dat eet ik niet. Niet elke dag. Je bent geen worstenman. Ja, dat wel, maar niet elke dag. Nee, oké. Nee, prima. Nou, succes dan weer, hè? Ja. Fijn weekend, hè? Oentje. Hoi. Dan even verder hier, over de stille kant van de Nijstaat. Staat dat zo mooi hier. Even zien, hè? Zo, tinkel die mof hier, hè? Tinkel die mof. Oh, tinkel die mof. Ik zou u liedje. Je meer databundel is verbruikt. Wat zei ze nou? Oh, nee. Je meer databundel is verbruikt. Je gebruikt nu weer je normale internetbundel. Oh jeetje, zeg, wat technisch. Ik heb even lekker hoe de stille kant van de Nijstaat erin. Hier, hoi DHL. Hoi DHL. Oh, hier komt je. Oh, denk erom. Oh. Goeiedag meneer. Goeiedag, heren. Je ook even op een paardje in de Ljout? Nou, ik heb, jawel, ik speel wel Fries. Ik heb hier 38 jaar gewerkt. Ja, dus, Hier in Ljout? Hier? Ja, hier in Leeuwarden. Ja, heel Ljouwert, ja. En wat ga je doen dan? Bij de Noordelijke Hogeschool. Ja. Als docent of mag het zien? Ook, en als decaan. Ja. En wat jullie over les dan? Wat dacht je al? Geen idee, wiskunde. Gymnastiek. Oh ja, gymnastiek? Ja. Ben je nog steeds heel fit dan ook, of niet? Nou, dat houdt niet over. Als je met een stok loopt, dan ben je op de dag wat minder fit, toch? Ja. Daarom, ja, maar ja, 85, dan mag dat, hè.
Ja, Bliks, de hele leeftijd, ja. Ja, daarom. Goed, dan misschien ook wel zo'n mooie, respectabele leeftijd bereikt, hè, door die fitheid. Daarom, ja. Waar is dit voor? Ik ga een YouTube-kanaal, de Friese Vlogger, en we praten met mensen op stritten. Ja, Oké, ja. Nou, dat zal ik even bekijken. Ja, nou, succes, hè? Ja. Hoe het zit. Oké, En nog een weekend. Je hebt ook succes, ja. Ja, dan denk ik, oh, die meneer had een mof oppakt. Nee, is net van u. Nee. Hier had die mof hier gewoon daar verlen. Nou, Nee. succes met je programma. Ja, dan wat gaat er nog maar heen dan met de mof? Oh, je ging over de railing? Oh, zo, ja. Oh, ja. Ja, nou, succes. Wie de schoen past, trek hem aan of zo. Wat was er gisteren in de Westreen te beleven dan? Ja, we zijn bezig met een nieuwe video. En we zijn op zoek naar boer Frans. Dat wordt een nieuwe video. Op zoek naar boer Frans. Waar kent hem net? Internetfenomeen. Maar eerst dan een horrorvideo. Eerst dan een horrorvideo. Ja. Heel in die horrorvideo, die nieuwe video. Nee, nog net. Nee, dat komt wel goed. Die geef je het plan, die komt je wel online tegen. Misschien een nieuwe video van met je van Zes het maar. Hè? Nou, we rennen hier even op de stille kant van de Nijstad. Bij de E-Mac-del, de A-Mac. Persoonlijk advieskastje krijgen. Dit is niet gesponsord. Ik lees maar gewoon voor wat je steekt op stritten. B-links. Dus iedere keer een tank, lunch, diner, drinks. De Valhalla hairsalon. Ze willen een beetje dat ik eens de fikking hier krijgen. Zo denk ik. Valhalla, ja, zullen we maar zien. Vlechten. Cool, dat wil ik wel hebben. Maar goed, ik ga je hier. Zullen ze dat nog steeds realiseren, ken of niet? Broek? Dat kun je toch wel. Ik hè? Ja, of Max. Max moet dan naar de kapper, toch? Ja, dan moest naar de kapper toch? Ja. Nou net. Nou net? Nee. Oké, nee, best. Best. Even zien. Oh, ja, 84. Ik toch? Nee, klopt inderdaad. Mooi zijn we weer. Zin in Jägermeisters. Het Gabernet 86. Dan worden we in uw Jägermeister taha. Ja, nou dat zou best kennen, maar dan maar wel hele dikke superchats krijgen. Want de vorige keer, ja, ik ga je zien wat die Jägermeister kosten. Die kosten denk ik wel €4 het stuk. Dus dat kwam eigenlijk net uit. Maar ja, kent er ooit uit met drank. Hè? Zo, je zou met het terras hier al, jongen. Jongen, krijg je met simmer, jong. Zie ik op het terras hier. Goeiedag, meneer. Je zit even lekker op het terras? Heerlijk. Heerlijk. Maar een koffietje erbij, maar is het niet hartstikke koud? Nee, ook niet. We hebben hier verwarming, hè. Oh, heerlijk. Heerlijk, ja. Waar komt u vandaan als ik vragen mag? België. Helemaal naar het hoge noorden toe. Ja, we zien hè, hoe dat er hier is, hè. Ja. Hoe bevalt het? Oh goed, het weer is goed, hè. Het regent niet vandaag, dus dat is goed, ja. U treft het wel. Ja, inderdaad, ja. Ja. Waar komt u dan vandaan uit België? Beersen. Beersen, dat is bij Breda, niet zo ver van Breda af. Maar wel in België. En dan hebben we een weekendje Leeuwarden. Ja, een weekendje Leeuwarden, ja, dat klopt. Ja. Veel plezier. Ja, dank u. Ja, nou tot ziens. Succes. Ja, hoi. Dank u. Ik voor de stage. Dan zitten we hier weer dronken voor, joh. We kregen weer een superchat van 6 euro. Voor de drink, denk ik. Voor de stage erin zit erbij. Nou ben je nog, Laura. We zijn wel een beetje in de terrasafdeling hier, hè. Max die blendt in één keer in bij de mensen hier. Bekenden? Goeiedag even. Je bent in de stad? Ja, absoluut. Ja, zeker. Nou, gezellig in Leeuwarden vandaag. Ja, wat is er zo leuk aan Leeuwarden dan? Nou, de gezelligheid hier op straat op vrijdag en zaterdagmiddag vind ik hartstikke leuk. Meestal ben je zakkenzellig, hè? Ja, Ja, ervaar het echt. ja, het is super gezellig. Waar kom je vandaan? Drenthe. Ook al uit Drenthe. Ja. Waar uit Drenthe? Bijlen. Bijlen. Ja, onder Assen ligt dat. Inderdaad, ja. Hoe kom je dan zo in Leeuwarden terecht? De studie. Studeer je hier in Leeuwarden? Ja. Wat doe je dan? Integrale veiligheidskunde. Wauw, wat? Integrale veiligheidskunde? Ja, Wat is dat? ja, eigenlijk, ja, je studeert alles omtrent veiligheid. Veiligheid in de maatschappij, veiligheid in de, binnen bedrijven, van alles. Heel breed. Oké, doe jij dat ook? Nee, ik doe dat niet. En, Wat doe jij dan? ik doe European Studies en ik kom gelukkig ook niet uit Drenthe. Oh, wauw, gelukkig niet uit Drenthe. Nee. Wat dan, is Drenthe niet leuk? Nou, ik vind Sneek leuker. Friesland. Friesland is toch leuker dan Drenthe. Ja, ik weet het. Ja, ik kom er niet van. Wat vind jij dan? Nou, Friesland is gezelliger, maar Drenthe is gewoon, ja, ons kent ons. Veiliger. Ja, vertrouwder. Gewoon een hele veilige provincie. Ja, zeker. Nou, super. Ik wens je een heel fijne middag. Heel fijn weekend. Ja, dankjewel. Dankjewel. Doe ze de groeten in Drenthe. In Bijlen.
We hebben weer een feestnummer gemaakt. Genaamd Ronald. Wat is dat superchat? Ja, dan kerst hier in de chat dan kerst Jilte doneren aan dit kanaal. Aan de meesken. Laura had ook al een heel mooi superchat, jongen. Die wil eigenlijk heel graag weer op het terras zitten gaan. Een drankje misschien nemen. Ik weet niet of we dat dwang gaan, maar ik even zien. Ik moet sowieso even een stukje verder rennen. En dan show we wel even. Je zit al die mensen hier op het terras, hè? Het Noord wel uit, mag ik zeggen. Hè? Al die mensen hier. Heerlijk. Zo. Waar wil ik graag op, Max? Nee. Maar zijn vrede, zo. Wat? Maar toch in vrede. Wat moet ik? Nou, dan is er misschien in vrede. Ga ik even een pauze. Waarom moet ik dat dan? Willen je hem er graag op? Oh, jullie zijn Nederlands zeker? Ik zei, willen jullie graag even op de livestream? We zijn live op TikTok. Ja. Nu stoer het maar weer roepen. Oh. Nou, ik heb een YouTube-kanaal, dat heet De Frieske Vlogger. En ik praat even met de mensen op straat. Nou ja, nu zitten jullie eigenlijk op het terras en niet op straat. Nee, oké. Maar we zitten hier nog lekker eventjes. Ja, is het al weekend? Zeker, Ja, zeker. Daarom zitten we hier. Nee, we gaan bijna weg. Ja. Dus we gaan Leeuwarden verlaten. Waarom? We gaan naar het buitenland voor een studie. Een halfjaartje. Ja. Oh, wat leuk zeg. Waar naartoe? Zuid-Afrika en Bali. Ga je naar beide of ga je... Ja? Zeg maar 3 maanden naar de eerste en 3 maanden naar de tweede. Is het spannend of is het gewoon echt even super veel zin in? Hoe moet ik het zien? Heel veel zin in natuurlijk. Echt heel veel zin in. Het komt wel heel goed. Voor welke studie is dat dan? Hotelschool. Ja. Hoe moet ik dat zien? Dan ga je werken in een hotel daar? Nee, gewoon studie volgen. Het is een minor, dus event management en ondernemerschap gaan we doen. Ja, wordt heel erg leuk. Hartstikke leuk. Lekker weer erbij, denk ik. Ja, absoluut. Kunnen we er nog terugkijken? Ja, zeker. De Frieske Vlogger moet je even kijken op YouTube. TikTok is ook wel live op TikTok. Ik heb geen idee eigenlijk. Dan kijk even naar mijn... ik zit hier met die stoel hier een beetje. En jij gaat dan ook stage lopen? Of nee, ga je studeren daar? Ja, op minors. Ja. Dus precies hetzelfde. Ook Zuid-Afrika en Bali. Dus ook lekker verhuizen vandaag. Maar is het dan heel anders studeren dan hier in Leeuwarden? Het studentenleven en zo. Of, Nou ja, of de studie zelf. Ik krijg een hele andere vak. Of is het gewoon precies hetzelfde, alleen dan op een andere plek? Volgens mij precies hetzelfde. Ja, maar dan, ietsje wat specifiek. school en wat meer vrijheid. Een specifieke soort van stage volgen. Minor. Dus dan, wij doen dan event. Dus dan ga je met events helemaal... Ja, daarmee aan de slag. Jullie gaan alle drie ook? Ja. Ja, alle 3. En wanneer gaat het vliegtuig dan? Wanneer starten jullie? Volgende week donderdag. Ja, nee, het wordt heel erg leuk. Ja. Hopelijk houdt het ook een beetje met elkaar uit natuurlijk. Absoluut, zeker. Maar dat komt wel goed. Ja. Ja, jullie zijn alvast een beetje aan het indrinken voor de reis. Ja. Komt helemaal goed, ja. Nou, super, nee, veel succes. Ja. Leuke tijd toegewenst. Ja, dankjewel. Hoi. Hoi. Oh, jeetje. Danny die zei, neem maar een drankje. Die had 420 euro doneerd. Wat? Wat? Nee, net weer. Ja. Hè? Wat? Neem maar een drankje. Nou ja, dan maken we maar. Hè. Dan kennen we dit oors, hè. Nee, maar je bedanken. Ja, zeker. Danny van der Kaar, jongen. Dat is een drankje. Hey. Het is ze gegund, zei Danny van der Kaar. Nou ja, zeg dan maar weer maar een drankje. Ja. Maar waar? Werk. Het zit heel veel. Misschien fire, Danny. Dan stik het fire. Fire. Ik vroeg op staat best in fire. Super, hey, Danny, jongen. Dankjewel. Dus dat kennen we mij. Dan kunnen we eens even drinken. En dan kunnen we eens even bestellen. Dan kunnen we de kaarten krijgen patiënt. Sorry, ik wil even kuchelen. Joh. Vaak bij de radio is een kuchelknop. Hè? Dan kan ik op mijn microfoon een kuchelknop staan. Ja, Nou, net de heerlijk. Nee, dit voelt nog daar. Dit is weer een hele relaxte kuchel. Oh, pas op. Oh. Dan drink je zo erin hebben. Pils. Ze moeten eerst even aan het zuurstof. Ja, maar eerst aan het zuurstof weer, jongens. Dan redden we het net. Dan redden we het einde net. Oh, je Club de Dag. Je denkt nog 50%, jongens. Ze jou het je fort, hé. Ongelooflijk. Sale. Nee, we kennen bij Fire. Ik weet nog wel een keer, ik zie je een keer bij Fire. Dan kijk ik daar met de camera te werk. Meestal zijn we, nou, kom maar even zitten, dan krijg je een drankje van u. Dat is toch fantastisch? Dat is toch geweldig. Fire. Dit is Katshuis hier, dat zien we blijkbaar. Voel je het Fire, ja. Dit is de Fire Grand Café. Dan moet je weer aan zitten. Nou, maar we zitten hier aan mijn tafeltje hier, wat denk ik? Nee. Toch? Ja, hier even ergens? Ja, ik hier even zitten. Neem hem niet in. De vraag is alleen, wat nemen we? Hè?
Wat rustig gedeeld, eerst maar een beetje. Ja, weet ik niet. Een beetje rustig gedeeld hier, hè? Ja, meestal de achtergrond wordt. Ja, best. Ja, ik kan wel, ja. Ik denk dat het een Berenburgje moet worden, zei Danny. Ja, het is op zich net heel mooi warm, maar het wordt net zo dat het per se warm is natuurlijk. Zo man. Oh, jongen, fantastisch. Oh, ik zie ook wel dan op een stuk langer boven staan als het... Geweldig, hè. Hè? Oh, dan kunnen we de kaart erbij pakken voor deze cent, jongens. Zie je maar uit wat je hem houdt. Heid betellers. Ukkies, je bent de ukkies. Nou, voor je met een fristie, een baby chino en een kids chocolademelk. Nou, wat wil je hem hebben? Als ik dan nog wat kinderlijkers. Ik mij dat net van u, man. Dat is ukkies, dat is echt voor de ukkies. Alcoholische koffie, dat is wat nice. Dit is maar een alcoholische koffie. Lekker nijen. Een lekkere nijen. Tapbier. Een blond blusser, ons eigen biertje. Oké. Die is toch wat... Ja, ik weet het. Maar komen ze hierheen of... Ja, toch gewoon net. Ja, beste mensen, ik neem eerst gewoon even een lekker bak koffie heel ken. Ken we toch, maar een bak koffie toch? Ja, maar ik wel. Wat wil je hem, jongens? Je een bakje koffie, nou een lekker biertje. Doe eens een biertje, hè? Ja. Wat doe je, hè? Bier. Ik bier. En dan ben ik aan de eerste die een koffie zit. Ja. Ja, ik ken het. Ja, dan mag ik maar een bier had ik. Ah, je bier ken wel, maar ik moet nog niet even een beetje, dus ik moet alleen drinken. Dat ik het te vol had, hè? Ja. Nou ja, Danny had dit drankje sponsor, dus we drinken hier. We kregen hier van Danny. Dikke shout-out naar Danny. Ja, Danny van der K, jongen. Danny van der K, bedankt. Ja, Danny, bedankt, jongen. Dat is fantastisch. Dat is toch fantastisch, geweldig. Ja? Soms hier kom of maar weer bestellen. Ik had geen idee, jong. Waar wil er herinneren? Ja, ik ren er wel in. Is dat heel herinneren dan? Ja, dan zit weer heel beetje, maar je kan er langs zitten. Ja, natuurlijk, hè. Shit, wat is het? Het is fjouw roeren, iets van fjouw. Nou, dat klopt helemaal. Ja. Een soort van subsims in dit, zei Laura Vee. Subsims, ja, zo'n Sims. 84, dit is... Oh, je komt kijk een vrouw omrent, ja. Ja. Max, je komt er kijk een vrouw omrent, ja? Maar je wilt 3 bier alsjeblieft? Ja, zeker. Ja? Ik ken je van Facebook. Oh, ja, klopt, ja. Nou, leuk. Ja, 3 bier, ja, alsjeblieft, ja. Dankjewel. Geweldig, hè? Ja, dat is best. Ja, nee, het is al regelen. Ik moet alleen nog iets halen. Ik moet een ding gaan voor de microfoon, dat je de mij niet meer kent, dat je zadel zetten kan. Die houden die reuren. Ja, die ding van de tafel, dat ken wel. Dat ken wel. Dat was dan... Ja, we kunnen ook wel hierin gaan, natuurlijk. Maar kun je zien, hè? Dat is krijg ik net, denk ik. Best wel eens in Drachten, zei het Sam. Net volle, maar... Ik ken er wel zin in. Noorwegen. Oh. Dat ken wel. Oh ja, hebben we die ook nog? De nummer 1 geversbadge, wat is dat? Is het nou op TikTok te zien? Maar zo ken ik net, oh. Nee, zo ken ik net. Ik moet hem... Of zou ik gewoon die maar stoem beet houden? Ja, of dan ben ik gewoon beet, zo. Nou, dan was je nog. Dan lekker biertje erbij. Lekker biertje erbij. Leuk, hè? Je zijn jou even mee. Ja. Wat vind je ervan, Max? Geweldig. Ja, best wel een beetje in de komst in het makken eigenlijk, hè? Ja. Maar, oh ja. Ja. Maar hoe vind je het nou om in jou te wezen? Ja, we maken van Ceze. Ja, prima. Ja? Nou, mooi. Ja, wat zei je? Mensen depressief. Ja, hij was een beetje rustig hoor. Dit is nog mooi, hoor. Ik ga gewoon zin in bier. Oh god, jongens. Oh. Ja, maar... Ik ben geen alcoholist, hè? Nee, dat is gewoon een jongen die gewoon in het standaard drinken. Die gewoon graag in het weekend gewoon even lekker even de bloemetjes... Maak hem oude Tichelaar. Nou, dat zit wel in mijn stretten, ja. Maak hem oude Tichelaar, dat is van... de firma van het Mansje. Mand? Ja. Mand. Ja, dat is van Mand. Hè? Ja, dat is het dan in die... ja. Ik zal net een bot snuren in een microfoon, want ik heb begrepen in uw video, dan vregen we de meesten naar wat het meest irritante geloerd is. Er is een vrouw die zei, ik vind het heel vervelend dat mensen zo door zijn. Ja. Dus ja, dat mag nog maar net van, hè? Je bent geen alcoholist, toen had het gewoon nodig, zei Bas. Ja, correct. Kennen jullie
Heim. Nee, Heim. Ja, dat is een plakje hier in Friesland. Heim. Ken ik wel. Bij Goed West. Heim met... Heim? Heim met een bier. Heim met de bier. Flauw, hè. Nog korter. Kort. Mand. Ja. Wat denk je over van Drachten? We moeten nou een opinie, onze mening aan over Drachten. Wat is die mening over Drachten? Lelijk. Oh ja? Ik vind Drachten net een heel mooie... ja, is het een stad? Ik weet het net. Nee, het is een dwarp. Het is een dwarp. Ik ga van ooit een keer dat het een stad van de stadsrechten is. Nee, het is wel een dwarp. Hetzelfde als Jereveen, dat is ik een dwarp. Het is een dwarp. Maar waarom is het zo grut dan? Er zijn steden die zijn lietser als Drachten. Ja, maar ja, dat is maar Apeldoorn is ook een dwarp. Drachten is En Apeldoorn is volgens mij groter dan Ljout. Ja. Dus ja, de Grutte is net echt van tappassing blijkbaar bij het... want ja, als je maar naar de Elfstedentocht, nou... Dan vind ik Drachten net een heel mooi dwarp. Dus ik vind, nee, het is inderdaad, ja, wat ze even zeggen. Nou ja, ik ga geen probleem met Drachten. Er was een hele mooie weekend in Drachten, maar een hele mooie, ja, zo van nijbouwweek, maar een mooie green weekend. Dus dat vind ik best leuk. De weekend, ja. Het ben wel een mooie weekend inderdaad, maar... ik zit er op squallen, hè. Ik kom er elke dag. Ja, je zit op squal in Drachten, hè? Doe ik toch? Ja, zeker. Nou, wat vind je ervan? Ja, prima. Ja, ik vermijd me daar wel. Er komt heel veel makkelijk, maar ze naar Drachten te houden om squal te gaan. Dat is best wel een reisje. Ja, klopt. Hoe lang bestond de wijs? Nou, haast 2 uur denk ik. 2 uur om squal te komen voor makkelijk in Drachten? Ja. Hou erop. Ja. Laat een Q-bus of weer het gewoon. Nee, dat wie mij Arifek al zag. Ja, hou erop, joh. Werken niet die audio? Ja, omdat hier zijn telefoon doet. Braham. Er zijn 11 steden in Friesland. Ja, noem ze eens eens op. Alle 11 steden. Nou, Dokkum, Ljouwert, Snits, Warkum, Hielpen, Sleeten, Balzet, Wist u de steden? Frensje, Staveren. Ja. Ja, hoeveel hebben we er nog? Haasting nog? Haas, ja. Snitsel? Snits, hebben we die nog? Ja, voor mij wel, ja. Starem, Hielpen. Jeetje. Jezus. Grutte zei net alles. Het is echt wat er maar kerst inderdaad. Ja, dat is
Komt er wat binnen überhaupt? Oh, die vrouw gaat... We zijn er weer. Ja, fijn café, ja. Toppie, hoppie. Hahaha. Nou, Ben we er weer? Ja, hier is weer binnen weer. Nou jongens, we zijn even fort. De verbinding is hier even een beetje minder of zo. Ja, de verbinding is hier slecht misschien, ik weet het net. Het ken ik wel eens door het gabber zei inderdaad, dat weet je net helemaal van ook ik die ha. Dat weet je niet. We blowen je gewoon even zitten. En dan wacht je weer even op het biertje. Ja, we hebben weer beeld voor Danny. Ja, jong. Ja, Danny, we zullen net van die pakken. We zullen je net gebeuren laten heren. Dus toen ze voor heel betel hast om te zien of je een bier drinken dat het net gebeuren gaat. Dan vertelt je in een grafje om bier in je biertje te drinken. Drinken te drinken. Dan gaat het gebeuren nek. Ik had even de verbinding geboet. Gaat zo weer gebeuren. Geboot? Geboot. Ja, joh. Hey, toppers. Hey, Predator 79. Predator 79. Ik zou zeggen, u in de stream sneller weer tot leven voordat het bier kwam is. Dus op zich. Op fire. Is je fire in die... Ja, dat vreemd me ook wel met bierbrood, Max. Een goeie vraag. Zo moeilijk is het dan net om 2 biertjes. Wat zei ze toen? Zo moeilijk is het dan net om 3 biertjes te tappen. Ik weet het niet, jongen. Dat is net wat ze verder bezig had. Hè? Dat was net, hè? Dat kennen we net zien wij. Dus wat hetzelfde had ze bij zijn oren ding man. Nou, we zijn van de bierkanoot. Oh, ja. Dat dan het zal lang om 3 biertjes te tappen, of net? Zo stinken, hè? Maar je weet net wat hier achter de schermen gebeurt, hè? Misschien is die enige vrouw, dit is maar de eerste vrouw die hier werkt misschien. Nou, dan heb ik het 2 zitten zien. Dan heb ik hier met koffie. Is het een eenmanszaak? Is het een eenmanszaak? Ja, dat is een ZZP'er die hier boren. Dat moet zo mooi zijn. Hé, daarin, daar kan ik gitarist. Jesse Bosman zei, ben je hem alleen nog live op TikTok? Nee, we ben ik live op YouTube. De voorspelling voor Cambuur Telstar. Ik denk Tredje en 6. Ja, een beetje hoe misschien, maar ja, we hebben ik net. Ja, Tredje en 6. Aha, daar komen ze gewoon. Ja, maar ze zijn al wat jij, dat tapje ook wel. Nou, massa en shit. Ja, een pilsje erbij. Lekker hoor. Brand. Lekker. Geniet ervan, jongens. Ja, dankjewel. We zullen een eentje. Hey. Oh, wat zit hier doen? Hey, zit een plusterke. Dit. Pikkel. Natuurlijk. Nou jongens, op Danny hè? Op Danny. Ja, op Danny. Op Danny. Ja, dat maakt het niks uit. Ja, joh, maakt het niks uit. We drinken live op. Ja. Nou goed, we nemen even een eentje. Danny. Ja, Danny. Ik zeg, oren Danny. Nou ja. Hoe lekker. Ja, ze helemaal tapert niet. Toen had ze hem heel lang steen laten. Toen had ze hem hierheen gebracht. Nou ja. Hè? Zou ik het net leren op squallen, zeg maar zeggen. Ik had vroeger middelbare hotelsquallen die installeren, maar net. Maar het smaakt nog steeds goed. Het smaakt wel naar bier. Dat is gewoon... Ja, een lekker bier trouwens. Ja, dat is best wel lekker, ja. Ja. Zo. Ja. Nou, maar dat even... de meesten in de chat, wat ging je hem van het weekend aan? Ik ben wel benieuwd. Dat is heel goed, jongen. Dus zie dat je gewoon een interactie hebt met de mensen in de chat hebben. Wat goed voor is. Ja, pak het microfoon erin bij. Nou, ik vind ze... Oh, nou, dat ging net steeds. Ik had even de verbinding gebood. Gaat zo weer gebeuren. Gebood? Neonaat. Nou, jezus. Kom op. We are back. Back's beer. Ja, die ben mooi. Die mensen doen in de stream zitten, jongen. Die hebben een ontzettend podden. Ja, ik denk het wel, ja. Ronald, ja, er zijn leuke reacties hier in de chat. Wat is dan maar de dilemma? Firepipes van Lijstje Advocaat, Kappelhof. Selfish vreegt, hoe ben je via de hotelschool in de media beland? Dat is een hele goede vraag. Selfish? Ja, ik had een middelbare hotelschool dienen. En toen kwam ik toch wel achter dat horeca net helemaal datgene wie wat ik dwang word. Ik had stage rond bij verschillende bedrijven. En toen dacht ik van nee, dit is het net. En hoe vroeger op school had ik altijd dacht van goh, dat ik me dat nog leuk om journalist te wezen. Toen had ik opleiding journalistiek die. Nou, zo ben ik eigenlijk in de media bedaren, ja. En nooit waar dit kwam. Wist er nooit waar dit kwam? Ik ben er nooit weer van hoorgekomen, jongen. Het is verslavend. Ja. Nou ja, leuk. Bedankt voor de vraag. Oh, hier iemand een reactie stuurt, maar je had hem verwijderd. RD wil graag even naar Jimmy Euro gaan. Ja, ik ken hem wel opzieken, maar
Hier is overal die man, dus... ja. Ik vroeg je vorige naar jeugdsoos de Woordpiek. Wat is... Daniel. Oh, ja. Daniel, ja, dat weet ik het wel. Naar de jeugdsoos de Woordpiek. Ja, Daniel, jammer. Voor mij had ik vroeger nog eens Kank Daniel, alias Predator. In het dezelfde Daniel die nog kwam in de sportscholen. En ja, dan moet ik wel sporten, maar dan praten we heel vol. En dan weet ik eigenlijk even rond sporten. Misschien hier wil je het, maar... Nee, hier is dat net. Ja, dat ik het net. Ja. Weer het net Joert. Ja, dat is zo best. Ja, nou ja, ja. We kennen de Friese vloggen wel, maar waar ben de oren twee heren? Nou, die zit je me voorstellen aan Jesse Bosma. Hier naast me zit Max uit Makkum. Max uit Makkum. En dit is Bram uit Brammen. nee, Max uit Makkum en Bram uit Wissel. Yes. En ze rennen allebei de stage. Nog Wolt met zijn Bram, nog wel nog een week stage bij de Friese vlogger. Ja. Max nog wat langer tiertjes. Ze doen allebei de opleiding AV-specialist in Drachten. Ja. En ze helpen dus bij de technische ondersteuning. Dus ja, dat is het kwarte verhaal eigenlijk. Ja. Moet ik een langer verhaal? Nou, dat weet ik niet. Dat had misschien geen zin. Huh? Dus ja. Maak het meters. De oren 2 kennen we intussen ook al een paar uitsturingen, zegt Laura. Ja. De wat? Je bent al bekend van de oren-uitsturingen. Ja, klopt. Nou, zo, dus, ja, Max die vond het ook zo leuk om dit te doen. Die zei het man eigenlijk al van, hey, geef Frederik wel live. Dus, ja, klopt. Ja, ik vind het geweldig. Ja, dan zit je gewoon een beker te drinken op het raam. Ja, nee, dit is een mooi stage erin, hoor. Ja. Ik vind de interactie met de meesten vind ik gewoon leuk. Hey, goeiedag. Hallo. Ach, hey, dit ben de... Wat zei je? Ja? We zeggen jou en we waren in Bargen en we dachten, nou we komen nog even deze kant op. Want ja... Wie werken? Doe toch even deze kant uit. Ja, want we moesten jou toch nog even zien, want we gingen geen foto maken. Oké, nou ja, dat ken wel. Ja, dat ken natuurlijk wel. Ja, ja, tuurlijk. Ja. Nog een foto meidje of? Ja. Zullen jou op een microfoon in doen, Max? Waarom? Sure. Mag ik voor je Ik ben vrij lang natuurlijk. Ik ben gewoon een beetje druk. Ja, mag ik het zo? Ja, zo? Ja, dat mag zo. Nee, dat mag zo. In die seconde staat. Ja, hartelijk. Oh, dan komen we dan weer mee. Ja, dan komen we dan. Wat een gezelligheid, jongens. Ja, zeg zo. Lukt dat zo? Nou. Ja, ik mag zo'n foto maatje. Ja, jouw telefoon. Ja, maar 4 Dit is... We hebben de meesten deze week interviewd, dus die komen in de video nog, Joert. De video wordt maken, ja? Ja, maak het natuurlijk. Die wordt Shane Joert. We gaan even interviewd, hè? Wat een gezelligheid, Bram. Ja, gezellig dit. Ja. Oh, het is voor de camera, denk ik. Ja, ik zit ervoor. Nou, maak het niks. Nou, super, wat leuk. Helemaal vanuit het prachtige werk in je hinnenkamer om hier even te zien. Nou ja, je maakt wat oosten van je, denk ik. Ja, dat is vol eigenlijk. Oh nee? Nee. Zo'n weekend, misschien wat leuks. Beetje frituren. Frituren? Ja, zeker. Frituren, waar? Lekker onder snacks. Ja, je gaat om de snacks, waar dan? Nou, even thuis. Hier heb je ook, denk ik, heb je de zus en zo of zo. Nou ja, we binnen krijg thuis want frituren best. Dus we hebben wel genoeg op van nou. Maar van nu nog even onder bier. Zo, nou, hè, wat wil je nog meer? Waar in de jeugdsoos daar werk je net? Ja, ik ben nog net in de jeugdsoos geweest. Kom je er wel eens in die, hoe heet dat ding? Is Rinzel of zo? Ik ben er wel eens geweest, ja. Nee, ik kom er nog net zo vaak mee, maar... Waar is er net komen? Ja, dat wel. Het is hoe naam door de vrouw van mijn zus, volgens mij. De vrouw? Oké. Die vijandelijke oornaam of net? Wat? Vijandelijke oornaam? Nee, dat net. Nee, dat net. Van de Tjerken, hè? Oh ja, dat is ook, ja. Dat ken ik een vijandelijke oornaam worden, net van. Maar. Ja, klopt. Ja. Nou, super, hé, wat leuk. Nog een weekend, hè? Hey. Ja, wat zien, hè? Wat zei het? Geniet van de bier. Ja, dat gaan we krijgen. We genieten er extra bord van, hè? Hoi. Hey. Leuk, man. Streamsnipers. Ja. Die meesten film ik in een video. Wat? Wij een nieuwe video en die meesten die we niet schrijven wie die showen we dan. Ja, die zit erin. Ja, leuk, ja. Hartstikke leuk. Er zijn nog meer reacties. Ja, mooi man. Nou, ik sta je terug aan, show. Ja. Ik zie je Danny, die hier zijn vannacht en morgen nacht werken. Morgen nacht. Wat voor werk doet Danny dan? Nachtdiensten. Wat voor dikke. Zijlstra Vincent lust wel een biertje of een monstershotje. Max Lifestyle in 4 woorden. Wat? Oh ja, maar ja, Max Lifestyle. Ja, dat weer fitness. Oh, dat weer de fitness. Oh, dan is de Predator, dat is Daniel dus. Ja.
Miss Divine zegt proost. Nou, dank u wel. Jesse Bosman zei het mooi stageplakje had hij maar mijn koor een glasje bier kunnen halen. Ja, wist. Fantastisch. Laura kan dat wel indenken. In Amerika zijn er nog maar 2 genders. Moet het in Nederland ook weer zo worden? Dit is een vraag, hè? Dit is wel iets te politiek. Ja, zo politiek worden we Dit is, nee. politiek, joh. Awkward person zegt alweer bier, superties. Zodra de kamer uitgaat, dan beginnen we een heel politiek gesprek ervoor. Ja, maar op camera, hou je stil. Ronald zei het depressief mannetje die stage lopen met muts op. Wat? Geert wel jongen. Was er op praten? Ja. Wil ik erover praten? Nou ja, alsjeblieft net. Heel limbo beter. Nou, Ronald laat dat joch. Ik zie ze. Ronald is jaloers. Oh, die heb ik al onder de blok. Leuke mensen zijn aardig. Mooi hè, dat je denkt dat als Drent Fries kunt verstaan doordat Friesen met elkaar gaan praten. Ja, dat snap ik wel. Misschien er zit een Drenthe Sjen en die denkt dus wel kan verstaan, maar die kan dus helemaal net verstaan. Oh, Danny werkt in een Seuvel, 4 ploegendienst. Jeetje, ja, dan bist op vrachtmijn, denk ik. Maar net. Ronald mag negeren. Ja. Waar is Ronald? Ik zie Ronald net. Ja, Ronald kan al wel eens op een blok zitten, dat weet ik net. Ik weet niet hoe dat werkt eigenlijk. Die man is niet depressief, hij heeft dorst. He, eindelijk iemand die het begrijpt. Waar je battalion? Waar tekent het aan? Of, Ja. Ik net wel met het helemaal tikkie. was het aantekenen dat zo'n tikkie stuurst? Dan gaan we aan de verder. Niks meer typen, ze herhalen alles. Ja, sorry. Ja. Ja. 84. Niks meer typen. Ik drink heel rustig. Wat zei je toen? Ik drink heel rustig. Dat wie vader. Nou, doe stil doen praten. Hè? Dus, ja, maar doe geniet ervan. Zo wie bent van die soepige halzen, dan gelijk opsoepen. Wegwezen en door. Ja, klopt. Ja. Dorstpassief. Dus even zien. Ja. Dan mag we maar even verder zien. Weer nemen we een rondje die kant dus. Oh, het komt nu een beetje omheen. Ja? Dat komt weer om. Het wordt er weer uit. Nee, we gaan verder, hè? Ja. We gaan verder. Wie wacht ze op de volgende superchat? Nee, grapje. Nee, dit is een grapje. Grapje. Even zien, nou ja. Ik geef het ijsberen. Ik geef het ijsberen hier op het terras in, heren. Dranken en hapjes. Wat zei je toe? Iemand die de TikTok... Ik chat op TikTok natuurlijk, hè? Ja, daar had ik geen zicht op dit moment, op de TikTok livestream. Blijkbaar ben ik live, maar ik had er helemaal geen zicht op. Hoeveel mensen zitten er dan op TikTok dan? Een jongetje. Iemand zei het gaan naar het Firecafé. Nou, toevallig ben we er al. En Pilska heb je het klavertje. Ja, het klavertje dat zit er bewijzen, dat hebben hoeken de... Of nee, dat zit achter McDonald's. Ik weet nog, ik ga vroeger bij McDonald's werken. Dan moest ik er altijd bij delen, bij het klavertje. Ja, ben ik wel eens geweest, ja. Nelson wou dat we naar Snapking te gaan. Ik weet niet waar Snapking nu hing, maar... Ik meen dat die eigenaar van het klavertje zei, die hier worden dochter, of weet ik veel wat, die hier dan weer een relatie, maar die man van Tool Unlimited. Nou, ik weet niet hoe het zit, maar dat herinner ik nog ergens. De rapmeneer van Tool Unlimited. De rapman. Nou, dan gaan we verder. Ik lust graag soep en ik soep graag. Ja. Best nog. Ik is nog wel een rondje pils van. Ja, daar ken ik nog wel een rondje van. 10,20 €10 voor 2 bier. Dus dat is bier op is te goed. per bier. Ja, ja, inderdaad, ja. Jeetje, man. Jeetje, Ray inderdaad. Ray en Anita. Anita en Ray, of Ray en Anita, toen moest het zitten worden. Had ik de boest nog tegen, ja. Nou, dan gaan we verder. We gaan even derde. Het Groot Schavernek. Het Groot Schavernek, meeuw. Meeuw, bij meeuw. Hé, hoi. Zo is dit erbij. Dit is een allermassa dikke Range Rover, ja. Wat een dikke auto, jong. Ongelooflijk, hé. Machine. En een fatbike. Een fatbike, ja. Oh, dat is mooi. Een all uit een fatbike. Hey, machine, dan kunnen we daar wel even delen. Ja, dat wil de vorige keer ook nog net delen west. We hadden zo volle onontgonnen terrein hier in Ljouwt. Ook in de dode hoek van qua bereik? Qua 4G. 4G? Ja, je had het altijd op. Nee, jong. Oh jee. Ja, de door won het hier op mijn Nobel. Oh, de bioscoop hier even hier. Zo, je stuk nooduitgang bioscoop. Ja, dat is wel een bioscoop. Ja, je zit voor de bioscoop, ja. Dan had het kraak. Denk, is het nog steeds een kraakding? Ik heb geen idee uit.
Buurman en buurman. Tja, en bliksem. Voor 12 een heel bankje haast buurman en buurman. Of Gurb en Pier met hem moest het zeggen, was het ook wel. Ja, Gurb en Pier, ja. Pat en mat. Strunema. Zo is het nou een soort van vintage winkel in deze oude bioscoop. Vroeger heette het cinema en nu is het Strunema. Charlie Chaplin, dan heb je een mooie stoel, barkrukken. Beetje vintage, hè? Beetje vintage. Hier hebben ze fatbikes te keer binnen. Oh jeetje, ben je fatbikes te keer binnen? Lasaurus. Dat is een merk gewoon, Lasaurus. Is Lasaurus net een soort merk of zo? Dinosaurus. Dat was. Nee, wat nou dan? Oh ja, ben je via TikTok ontzien? Ja, zeker. Zijn ze het kijken? Oh ja? Ja, zeker. Even kijken waar we zijn. Ja, nou, we zijn hier in Leeuwarden, toch? Ja, ik zie het. Ja, je ziet het zien? Oh. Ja, we zaten te kijken. Dacht even kijken. Ik woon hier toch om de hoek. Even gezellig toch? Ja. Ja, inderdaad. Wat heb je een mooie jas aan trouwens? Denk wel. Met volle trots. Ja, Thunderdome, wat is dit? Ja, gabbetje. Zeker. Ja, waar staat het nog? Ja, zeker. Altijd. Ja, maar luister altijd naar hardcore muziek nog steeds? Early en terror en alles wat erbij komt kijken. Zeker. Ja, is dat ook iets achterop nog gedaan of niet? Oh ja, de Idea Ik heb Team. ook nog een tattoo erbij. Ook van, wat is dit? Early hardcore. Ja, zeker. Ja, hè? Volle trots, ja. Grappig zeg. Ja, ik weet het wel. Ja, ik was toen jong. Toen was echt die gabber, de gabber echt. Nog steeds. Maar je ziet het wat minder, maar het is wat meer underground. Maar als je dieper gaat zoeken, is er zeker nog de echte, de enige. Feest ook? Ja, zeker. Elk weekend. Het is het weekend ook weer. Dus, Waar dan? Madness is het weekend. Dus, In? Nu vraag je me wat. Dan kan ik niet ineens 3 Nee. Ook in Friesland. Volgende week allemaal naar Play, 8 februari. Ja, dat Oh ja? ook, inderdaad. Nee, ik doe niet aan. Is het een gabber net? Nee. Nee? Wat vind je ervan dan? Ja, niet mijn stijl. Nee, ik vind niks aan. Oude stijl is botergeel. Wat zeg je nou? Oude stijl is botergeel, zei ik. Ben je ook een gabber dan? Ja, je bent een Australiër, zie ik wel. Ja. Inderdaad, ja. Een paar Nike en Max Classics. Ja, zeker. Te gek zeg. Ja, leuk hè? Ja, ik vind het best wel grappig, want ik weet nog wel, vroeger luisterde naar het op een gegeven moment was het natuurlijk een beetje weg natuurlijk, maar dat er toch steeds mensen zijn die er helemaal nog in opgaan. Ja, zeker. Het komt weer helemaal terug. Ja, Maar luister echt aan van die oude hardcore inderdaad, of? ja, zeker. Vooral de oude. De nieuwe, nee, niet mijn ding. Nee, wordt er echt nog een nieuwe hardcore gemaakt of niet? Oh, stop. Ja, zeker. Ja, hè? Ja. Maar... Onze beste vriend is ook DJ. Sorry, ja? Sorry? Onze Oh ja? beste vriend is ook DJ. De Bloody Demon. Stream maar lekker met z'n allen, hé. De Bloody Demon, dat is ook gewoon keihard. Chaos! Lachen, ja. Nou, prima. Nou. Waar zijn jullie live op nu nog? Ja, we zijn nog live, toch? Ja, toch geloof ik wel, toch? Zijn we live? Nee, van mij wel. Ja, YouTube, ja. Zie ik mezelf nu ook? Mag ik even kijken? Ik heb niet aanstaan. Ik heb alleen de reacties zien staan. Kan je het ook terugkijken of niet? Oh, zeker wel. Oké. Als je internet hebt en je hebt een beetje YouTube, ja, dan kan dat wel. Ja, dat heb ik wel. Zijn we nog live of zijn we weer afgelopen? Oh, nee. Staan we er nou niet op? Jawel. Op YouTube wel. Op YouTube wel hoor. We zijn gewoon live hoor. Ja, we gaan gewoon even verder. Ja, leuk. Nou, super hé. TikTok is gesneuveld. Was het biertje lekker? Het biertje was heerlijk, hebben we gekregen hè, van Danny. Danny heeft ons een biertje gegeven. Ja, ik had het gehoord. Ik zag het. Ah ja, Danny was er lekker bezig, ja. Wat zei je? Kijk, de TikTok live. Ja, TikTok was TikTok live, ja. Ik zie ons staan inderdaad. Geniaal. Ja, goed toch? Nou, super. Nou, dan gaan we weer verder hoor. Vind je het goed? Even die, ik zie het in de comments. Strijders! Nou, hoi hè? Dat we daar dan een heel ding, jongen. De streamsnipers, jongen. Meestal telkens deel komen. De TikTok is gesneuveld. Jeetje, wat erg zeg. Kijk, toen het leuk begon te worden met de TikTok. Kijk, toen de mensen het zeggen. Hier de Nieke stik. Jammer, ja. Oh. Wat is dat jammer. Even zien, we weer. Ja, hier weer. Ja. Ja, ik denk heel even maar net door die stegen heen denken, want dan hebben we waarschijnlijk geen bereik. Nee, maar net. Nee, dan de stegen even links lezen. Letterlijk. Ik ben meer van de old school, ja. Maar ja, early, old school, hetzelfde gewoon. Early hardcore of old school hardcore. De handhaving. Hoi. De week in oppakt, hè, trouwens, lees ik in de kranten. Die hier zich voordienen als handhaver. Nee, dat is gewoon een
Van een man die op een militair liedje wel. Zo, die vrouw had een hele snelle bril op. Ongelooflijk zeg. Ik heb wel in weer de El Toro. El Toro. Dan kom ik een beetje in de zinnen. Ja, zie je het in de kapper dan, Max, hè? Hier is een kapper. Nee, maar ik moet er ook in gelijk, maar ik denk van het is. Je kijkt eens naar de kapper daar. Handhaving. Ja, joh. Te pas. Te pas en te onpas. Te pas en te onpas. Een lopend buffet, jongens. Soep en een onbeperkt buffet. Misschien kun je maar een uur live of zo. Ja, dat je misschien een bepaalde tijd live kennen. Want het is nog inderdaad een uur dat we live zijn. Hè? Een dikke uur ben we live nou. Hier ben wel weinig mensen meer. Het is net druk. Een vrouw met een vlotte bril die rent hier voor op je voor. Die kan die was net inhalen. Die gaat zo hard. Ja. De nazenhorn. Van de koffie net helemaal. Er is straks een leuk feest. De Waljewan. Ik vind het zo lekker, hè? Een broodje. Hinnenborstfilet. Maar smokewas erop. En dan van je lekkere mayo van de Waljewan. Mooi stukje jout. Ja, dat is een mooi stukje jout. Is dit gewoon een terrasboeten, hè? De terrassen, jongen, die worden in mijn boeten zetten. Jongens, weer het simmer. Zit de politie? Politie, jongen, politie achter die. Ja, dat is zwaar te kijken. Oh, wat een leuk politieverandering. Dat is in de chair zit ik een vuilnispoeder. Hier zit een vuilnispoeder. Waar komen we nog eens in vuilniszakjes op Strijdendal? Motoren, kijk eens wat simmer. Motoren meer met de reden. Het is kijk, jongen. Goeie daar, meneer. Is dit jouw poeder? Nee, net. Nee, net jouw poeder. Hashtag waar is die poeder dit? Wat zit erin? Zit er nog wat lekkers in? Oh, kut. Je hebt 100% van je internetverbruik. Oh. Ja, hier heb ik het insteld op een bepaalde. Of doe haast in dus een persoonlijke. Ik ken hem met Max doen als de streaming gaan. Oh, is ook hetzelfde. Dus dat is ook maar zo. Dat is zeker mooi en mooi. Ik zag hem mooi en mooi. Zo live. Zo. Mooi stukje jouw daar meer. Zit er bezig met het neus van. Bij het zon is hij dwars. Dus hij gaat een tekening erbij. Dit is als een techno. Wat zei je toen? Het is een technofeest. Ze gaan hier aan een technofeest. Jongens, wat is dit? De opstelling van Cambuur, wat is dit? De maat Bram. Dit opstelling van Cambuur, wat is dit? Nee, dit is niet van Cambuur. Maar Cambuur gaat wel winnen vanavond. Dit is een geheime opstelling. Dit is hoe wij kampioen kunnen worden. Met? Ja, een opkomend team. Voetbalteam? Ja, Verda. Voetbalteam Verda? Ja. Onthoud het. Wie staat er in de spits? Ja, Pietersma. Je kan hem ook kennen als Huug-O. Hij is ook een rapper, dus... Huug O. Pietersma. Oh, ja, Hugo Pietersma. En Huug-O, dat is artiestennaam. Je kunt feitelijk nu ook jezelf interviewen. Hè? Als je nu de vraag stelt, dan wachten we even en dan krijg je hem terug straks in de vertraging. Moet ik nu antwoorden op mezelf? Of? Je gaat nu een vraag stellen. Oh, maar hoe zien jullie dat voor je? Ik heb hem zelf gevonden op de livestream. Je kunt feitelijk nu ook jezelf interviewen. Hè? Als je nu de vraag stelt, dan wachten we even en dan krijg je hem terug straks in de vertraging. Even wachten. Moet ik nu antwoorden op mezelf? Of? Je gaat nu een vraag stellen. Oh, maar hoe zien jullie dat voor je? Nou, wij zien dat dus zeg maar voor ons om de wedstrijden te spelen voor een goed doel. We moeten alleen nog de financiën regelen. Een voetbalveld. De shirtjes zijn al gemaakt, nog niet echt uitgeprint en alles. Maar ik zie het goed voor me. Ja, ik zie een goede toekomst tegemoet. Dankjewel. Alsjeblieft. Voor de eerste keer vertoond op het internet. Hier is zelfs interviewd bij vertraging. Geweldig. Wat een hit. Fantastisch, hè? Biertje bij de neushoorn. Neusbiertje? Neusbiertje bij de hoorn. Neusbiertje. Hè? Biertje door de neus. Maar rietje. Met een rietje. Oh, ik zit met de zuur.
Maxi is, die moet er hingen, jongen. Hij had net van technofeesten, dan zit er voor een waarschijnlijk. Die zit er met de hakken van me, hè? Ja, dat is... Hier in Beergerhoorn, jongen. Gelijk alweer wild. In de pakket, ja. Harry, ik favoriete plakjes in de auto. Ja, zeker. Heb ik wel favoriete plakjes in de auto. Vooral tot op kroeggebied omkomt, ja. Dan ga je naar de toeter en naar de spook. Ja, zo wat. Allemaal mee plakken, hè. Ja. Hast du echt favoriete plakjes in de auto? Nou, nee, eigenlijk net. Nou, hast du dat net. Scooters, ik een van mijn favoriete plakken hier. Daar hebben we nog op. Ik hier nooit uit, om heel te wijzen. Doe je nooit uit, dan komt nooit voort. Dus Maar ja, altijd thuis. net in jou. Oh, zo. Hier, de scooters. Is Ton er echt? Ton? Ton. Hallo, Ton. Ton. Ik zie geen Ton. Ik zie Ton zijn vrouw wel, maar Ton zelf net. Gewoon een Jägermeisterboertje ben. Heel gevaarlijk. Heel gevaarlijk. Tron in. Ik ren zelfs ook achter, ja. Interviewception, ja joh. Dit gaat heel apart. Ik ben als bij de markt over omkomen. Ja, een groep met mensen. Misschien kan je heel vrij. Dit is een groep met mensen. Altijd leuk. Ha, goeiedag. Hoi, hoe is het met je? Ze praten niet Nederlands. Oh, je praat in het Nederlands? Ik ben je Oh, jij praat wel Nederlands? Ja, ik praat ook. Nou, ik praat niet Fries, maar ik kan wel Fries verstaan. Oh, praat zo Fries. Wat ben je moet doen? Ik laat hun even Leeuwarden zien. Oh, wat vind je ervan? Tot nu toe leuk, maar we zijn hier echt net 5 minuten. Dus Oké. nog niet heel veel nog, nee. Nee, inderdaad. Nou, prima. Succes dan maar. Wat zijn jullie aan het doen? Ja, wie weet je livestream hier in Ljout? Oh, leuk. Ja. Oké, leuk. En voor? Voor mijn YouTube-kanaal, de Friese Vlogger. Nou, leuk. Veel plezier. Nou, dankjewel. Doe ik, hè. Hey, hoe Jen. Hoi. Kijk, hoe sta ik net zo goed op vrede? Spook, Guinness daar, toch? Ja, zeker, jongen. Dat is een Guinness. Heerlijk. Oh, ik heb nog reclame tussen. Dat is het, jongen. Wat is dit nou eens reclame, joh? Ja, gaan we dit uitzetten? Shit, we hebben dat vergeten. Oh, man. Hebben jullie de reclame, meisjes? Sorry, hè. Dan gaan we het net uitzetten. Dat is uw schuld. Ik voel me helemaal schuldig. Je kent een lotusijskoker. Een dubbele kipsatéburger. Huh? Ik kan praten. Ik krijg een beetje koude hoor, joh, die had die telefoon bij het houden. Ja, ik krijg koude hoor, man. Is dit? Ik wil geen koude hoor. Dan hak je net, denk nog weer die auto er achteruit. Zet er in je fuck you? Ja, blijkbaar. Oh, oké. Gezellig. Oh. Merk is ook gevaarlijk. Nee, daar houden ze weer. Waar? Ja, die streamsnipers. Waar? Daar zitten ze. Daar zitten ze. Bij het Rosgebouw. Oh, mooi man. Zo. Oh, ik heb jou in de oude markt. Jazeker. Ja, dat is ook gevaarlijk, hè, met de verbinding, hè. De verbinding is hier altijd zeer wobbly. En komen we nu in de gevarenzone van de streammeester. Oh jee, is een angstgegner. De markt. Oh jee, oh jee, oh jee. Het gaat je mooi, hè. Een mooie titelrozen erbij je misschien. Prachtig. Een paar mooie titelrozen. Oh ja, ik ben ook weer man van het vlees. Maar ja. Hoi. Hi, I have just one question. Yes, what's the question? My question is, I'm applying for a journalism program, and I need to have to make like a 1-minute video, and I wanted to ask you if I can just make like a clip where I'm with you guys because I don't have the equipment. Okay, yeah, it's okay. Yeah. I know, but I just saw you, and what are you doing? Yeah, we're making a live stream. Oh, that's good. Oh, you are. Oh, okay. Sorry. Sorry. No problem. No, yeah. You can do. What do you want to do? Just a 5-second clip where I'm like holding this and like asking you something. Oh, okay, yeah, that's great. Yeah, Random, okay, yeah. Cool. Yeah. Hi everyone who's watching. Okay, wait. So what are we gonna do now? Oh, just like because I'm gonna make a voice over and tell everybody why I want to be a journalist, and then okay. yeah, my sister's just gonna film. A journalist with the scissors? Oh, I'm just gonna cut my bangs today. Scissor journalist. But what is your live stream about? Yeah, just about Leeuwarden, and we're talking with the people on the streets. Oh, that's cool. It's my first time in Leeuwarden, actually. Where are you from? Köln, Germany. Cologne. Ah, okay. Yeah. Köln. Yeah. Okay. Thank you so much. I think it's fine. Oh, yeah, it's okay right now. Yeah,
If you want, you can do it long. You can also ask people on the street. But You want to be a journalist, so okay, let's go. what do you want to like explore in your? People here on the market. Okay. But I don't speak Dutch. Ik spreek geen Nederlands. You do. Okay. Wait, let me think about it. We're just getting sausage from the sausage man from the market. Let's interview him. Yeah, let's interview him. Hello. Hi. We're just having a live stream right now and talking about Leeuwarden. How long have you been living here? For? Yeah, I'm not living here. Oh, you're not? No, I'm living in a small village, very small village. So you're just coming here for the market and selling stuff? That's cool. Which one is your stand? This one. Okay, that's cool. Where do your products come from? Sorry? Where do you get your products from? From Friesland, from here. Okay. It's all Frisian. It's Frisian product. That's cool. That's amazing. And what do you like most about your job? The people, the freedom, everything is great. That's cool. Thank you so much. Great. Yeah, thank you. Nice, very nice. You'll be a great journalist. You're really doing good. Ze spreekt geen Nederlands omdat ze uit Duitsland komt. Dankeschön. Wet Girot zegt goeie droge jas bij die man. Was goeie droge jas als kind. Je zei hier in de reacties, die zei van goeie droge jas bij die man. Oh, sure, dat is perfect. Dan mag ik het graag jaren. Daar doen we het voor. Ja. Zo'n soort ervaring maar in droge jas staan. Ik denk het wel. Dat is ik een soort volgers, dus ja. Soort mensen. Het was een soort jassen. Nou, net meer. Oh wel, nee, ik zei dat. Dit is er bijna terug in. Ik get hurt. Ja, een paar greensjes, een paar vriezen en dan een paar van eigen beest. Dat is dan was smokejast. En dat. Ja, weet ik, er zit in de. Ja, weet ik wat er gebeurt. Dit is mijn tante. Dit is mijn tante. Dit is tante Liedewij. Oh, dit is tante Liedewij uit Oranjewijk? Ja, hoi. Hoi. Ja, en dit is mijn tante zuster. Ja, inderdaad. Ja, dit is een Ik ben stagebus. een stoute tante. Stoute tante, wat dan? Ja. Nou ja, dat was het brandvreetje. Ik weet het net. Dat kan ik even nooit. Ik weet het net. Ik zal even op tulpjes. Op tulpen? Ja, nou, succes. Even op tulpen. Nou, goed. Al je Succes. hartelijke groeten, dit is Liedewij. Heel veel plezier, leuk weekend daar wenske. En doe je nog familie, hè? Ja. Nou, tegen dank, hè? Waar ben je? Ik weet het niet, jongen. Ja. Maar dan had wel smokejast natuurlijk wel. Ja, nog een peer. Ja, er ben nog een peer. Ja, maar daar ben ik al 100 terug in een keertje. Dat is er nog een peer. Wil 100 smokejast misschien kwijt? Ja, ik steeds wel graag smoke. Dat vond ik een leuk woord, smokejast. Ik snap hem wel. Ja, ik snap hem wel. Ja. Nou, Wes, we stel je verder, hè? Nou, dankjewel. En bedankt voor de jassen, hè? Ja, dankjewel, hè? Want zeg, nou, voor weekend, hoor. Ja, ik weet het. Had die tante. Ja, jongen, het gebeurt je van alles, hier. Hé, zo'n terras, hè? Oh ja, terrassen hier, joh. Ongelooflijk, hè? Het is smoordrog hier. Doe je vorige keer ook in de chat. Ai, jezus, wat een meisje. Op de merk. Dan komen we weer de bekende plak hier, hè? Bekende plak hier. De snack meneer. Oh, de snack meneer dat ik wijzen. De Friese vlogger. Wat zei je toen? In de achter me is de sardine. Ja, die mevrouw daar, die sideboard. Zullen we eens zien? Kom eens zien. Dit is een mevrouw hier. Wat zei het? Ja, dit is de Friese vlogger. Ja, zeker wel. Ik kan geen Fries. Nee, maar dat maakt niks dat je verstaan wordt, toch? Ja, ik versta het wel. Ja, ik versta het wel. Iedereen kent die van TikTok, denk ik. Ja. Ken iedereen die van TikTok? Wat dan? Ja, ik ken je van TikTok. Oh, die ken je niet van TikTok? Ja, klopt. Oh, nee, ik denk, we kennen die van TikTok. Du bent een bekend uit de TikTok, dacht ik. Maar kom ik nu ook op de TikTok? Wie denkt het? We hier wel livestream, maar voor mij die uitvallen of zo. Een livestream? Ja. Op wat? Nou, eerst op TikTok, maar voor mij ben we daar. Met hoeveel van oh. kijkers? Dat weet ik niet. Hier 100 of zo. Nee, 28 zit je nou. Vet. En heb je ook vacatures nog openstaan? Wat zei je toen? Heb je ook nog vacatures openstaan? Factuur? Ja, ik kan wel facturen opsturen. Dan best u een incasso, mevrouw? Nee, maar ik wil wel een baan. Kan ik niet voor jullie werken? Wat zei je verrast? Kan ik niet voor jullie werken? Wat wil je doen? Echt een beetje die influencer worden. Oh, zo, dan was ik mij influencer. Ja. En ik kan je op alles promoten, hè? Oké, maar wat kerst je er dan? Wat is die opleiding? Ik doe evenementenorganisatie. Maar zit ik nu op de livestream? Ja. Ah, wat vreselijk!
Oké, nou gaan we weg. Ja, prima. Ja, stuur maar een mailtje naar je... Ja, doe maar. Ja, stuur maar een mailtje. Ja, is goed. Ga ik doen. Ja? Wat zeg ik een kaartje? Oh, wat verschrikkelijk. Ja, een kaartje. Zo. Ja, geleerd. Oh. Max die praat nog even, die ziek het van mij nog een evenementenorganisatie. Want ja, die ziek had een vacature van me. Hey, dat is er weg. Oh, ze weet toch als een vacature? Ja, ik zie als een factuur. Ah, ik denk een vak. Ja. Mooi scheef. Wat zei ze doen? Mooi scheef? Nee, wat is dat? Nee, Dat wat is die dan? TikToker. Die had hier in dorp in de fiets, of Friesland. Maar Nee, dat weet ik niet. Nee? Nee. Dat was de Ja, dit zijn filmpjes. Mooi scheef, dat is de mama zien? Ja. Hij Oké. Oeral longs maar de fiets. En dan maakt hij Oeral Dat is een fietser, dat is echt een fietser. Of met een motor, dat is wat sneller, hè? Ja, dat is wat sneller. Ja, ik kan zelf ook een motor, dat gaat wat sneller dan de fiets. Ja. De laatste keer op motor zie ik je sneller dan de fiets. Ja, daarom. Ja. Wat is dat op, zie je? Ja. Wat zie je snel dan? Mooi scheef. Mooi scheef. Ja. Hoe zit het zin? Deze. Oh, dat is die Simon, Simon van der Woude. Ja. Oh ja. Die ken ik wel. Ja, die kist toch? Ja wel. Is er eigenlijk al eens een video mee opname? Nee, dat net. Nou, liep het net een leuk idee? Ja, misschien wel. Wat zal het zeggen? Wat dan? Bist u zijn manager? Nee, dat net. Nee. Die samen op een motor door het water in. Oké, nou ja, waar weet ik het niet, jongen. Zult maar zien, jongen. Bedankt voor de tip. Nou, geen probleem. Oké, nou, succes. Succes bij de stream. Ja, dankjewel hè. Rustlitten. Ja, nee, dat maakt niks uit. Ja, kom maar af en toe maar tussendoor. Weet je wat, is verkeerd bezig. Ik ben verkeerd bezig, jongens. Dat is niet best. Oh, je stik op een meisje. Ja. Hoi. Hoi. Kom op film. Nou, nog net. Nee? Jo net? Jo hoor? Ja, dan is dat een beetje. Hoe je er net op? Jo drinkt een pitbier? Ik drink pitbiertje, ja. Alsjeblieft. Is dat het lekkerste bier dat er is? Ik vind het lekkerste bier wat er is. Mijn broer toch de roze hoer, man. Oh, wat dan? Altijd slappe koffie en pitbier. Als visite kwijt wordt, maar slappe koffie en pitbier nemen. Dat is wel een goeie op een gegeven moment dat je misschien denkt van nou, zo'n ook nog Heineken hoor, ik zet er nog even pitbier en een slappe koffie bij. Alsjeblieft. Maar dan ben je visite kwijt, hè? Ja, nee, maar misschien word je nog van al, hè? Hè? Als er van al was. Ja, als je van de visite af wordt, slappe koffie en pitbier. Bedankt voor de tip. Dat wie je zien meer ding. Ja, dat had niet al zo werd, maar. Nou, prima. Ik weet niet hoe oud dat er nou is, maar hij is 16 jaar ouder dan mij. Maar ik denk 22 of zo dan. Oké. Wie zit er helemaal in uit mijn kwant al, ja. Ja, zo ja. Nou prima, we zullen verder. Ja. Best nog, hè? En proost, hè? Goed zijn. Hoi. De Pitman. De Pitman. Oh, zie je, hadden die lachjes. Zie maar zien. Zie je, komt dat lachtfestival natuurlijk. Pitbier is bier. Hallo mevrouw. Hallo. Hij zei er niks, hè? Nou de koptelefoon op, hè? Hier is er niks. Ik bewust denk ik, meestal zo'n de koptelefoon op door een bewust gewoon net. Maar, oh, daar komt die oorman. Maar gauw wij wijzen. Die man met de muziek komt daar. Gauw wij wijzen, dan waar we maar praten. Oeh, wat roept hij in de fisk. Lekker hoor. Zo is het vooral klaar wijzen met de verkoop. Hallo, mag ik je wat vreten? Ben je al klaar met het markt gebeuren? Bijna. Alles verkocht? Nou, niet alles, maar wel veel. Ja, hè? Wat is nou een heel populaire groente? Ja, nou ja, de spersieboontjes doen het altijd sowieso wel goed. Wat kosten wij? Het beeld. Oh, het beeld. Praat ik beeldjes dan? Nou ja, volgens mij wel, maar ik let er niet echt heel erg op. Nee, hè? Nee. Toen zit je weer op de markt in Ljout, maar je is een ooit plakken bij Del? Nee, ik sta alleen in Ljouwert. Maar nou ja, de kraam staat ook wel in Dokkum op woensdag. Dus ja. En wat is er nou zo leuk om op de markt te staan? Nou, ik vind het altijd wel gezellig. De mensen op de markt ben meestal wel gewoon wel blij en vrolijk. Dus kun je wel een praatje met maken ook en zo. Dus ja, gewoon een gezellige sfeer. Je bent zo zelf ook heel gezellig en je staat ook mij in die sfeer? Nou ja, dat probeer ik wel. Ja. En verneemt dat dat voor de verkeer belangrijk is? Ja, dat zeker. Ja. Als je ze een beetje aan het praat houdt, dan zien ze ook meer dingen. Dus dan denken ze ook van, oh, dat kan ik ook nog wel in metnemen. Prima. Ja. Wat moet ze er trouwens? Zo'n dino erop. Ja, die heb ik het iets geleden ergens online besteld, dus dat vond ik wel leuk. Ja, nou prima. Hé, dankjewel. Ja, geen probleem. En een heel goed weekend. Ja, hetzelfde. Dankjewel.
Denk erom, net over de artisjokken strukkel weer. Huh? Oh, kijk wel dit, jong. Het weer net een skate. Hoi. Huh? Kip lekker. Ik voel me echt kip lekker. Eduard kan een apparaat stuk gaan. Scheerapparaat stuk gaan. Ik weet het net, jong. Ik zit bij Fellini. Drankje doen, zegt Liedewij Pietersma. Dat is die tante, die wil graag een drankje mee doen, Bram. Fellini. Fellini, dat is iets in Oeieren. Maar Hanna woon je te goede. Hanna woon je te goede, ja. Ja. Van Danny, hè? Van Danny te goede natuurlijk, hè? Oh, jeetje. Oh, dan moet ik vragen dit in één keer al, ja. Jeetje. Een pastinaak. Dit is nog een pastinaak. Dit is een pastinaak. Dit is nog een pastinaak, toch, meneer? Wat zei het? Oh, een rettig. Oh god, waar hebben de pastinaak dan? Heb je nog pastinaken? De pastinaken lezen aan die kant. De pastinaken moet maar bij daar wezen. Oh, ben je maar haast uitverkocht? Wat zegt u? Ben je maar haast uitverkocht? Bijna wel. Jeetje, jongen, ik ben niet de populatie. Ik dacht iedereen alleen maar junkfood eet. Nee, natuurlijk niet. Gezond, hè? Ja, sure. Ik zeg die man, op die van die rettigs. Weet je het rettigs of weer nog pastinaak? Dit zijn rettig. Oh, rettig. Helemaal een rettig. Rettig. Hoe denk je dat ik die man met die muziek weer hoor, ja? Zo. Op YouTube. De Friese vlogger. Zo, hè, wat zei het? Hier is de voor, hè? Ja. Hij zei meneer tegen mij. Ja, dat is een mooie reclame weer vroeger, hè, van McDonald's. McDonald's. Hè? Dat is voor de snack, meneer. Ik denk dat er al tussen zit, ja, met de kroketten en de frikandel. Is het net? Ik denk het. Kom je hoort, ik denk dat er een foto is, hè? Wat denk je? Ja, ik denk dat er een foto is. Ja. Geen snack, meneer, tegen, hè? Ik geef die kant uit, ja? Eduard, wel een beetje professioneel blijven. Ja. Maar goed daar, meneer. Mag ik je onvregen? Wat brengt het weekend aan jou? Ja, de merken en even wat koopjes uitzoeken. En wat kun je dan kopen op een merk? Nou ja, ballen en koekjes. Hè? Ja, je koopt vaak ballen? En fruit uiteraard en groenten. Ja. Wat zou ik zoen? Ja. Leef je ook een zoen? Ja. Nou, mooi. Nou, gewoon. Ja, goed. Nou, ik ga een YouTube-kanaal, de Friese Vlogger. Oh, is dit voor Radio Friesland? Of? Nee, mijn YouTube-kanaal, de Friese Vlogger heet dat. Oh, zo, ja. Nog net van jij, maar. Nee, hè? Nou, ze staan er gewoon, begint het om Friesland uit te nemen, denk ik. Ja. Om Friesland verdwijnt aan en dan gaan we nog een Friese Vlogger aan in Friesland. Ja. Goed. Nou, prima. Staat over. Best nou, dankjewel, hè. Hoi. Hey. Dat wil ik wat rustiger, hè. De meesten die... Hoi. De visverkoopster. Misschien ken ik ook vrede, de visverkoopster. Hallo mevrouw, de visverkoopster. Maak je wat vrede? Ja. Maak je wat vrede, mevrouw? Nou, ik kan geen Fries. Nee, maar dan maak je het uit. We kunnen even Nederlands spreken. Oké. Ja? Bro, heb je net gemist? Nee, is toch hartstikke leuk, toch? Wat heb je nou het meeste verkocht vandaag, mevrouw? Kibbeling. Kibbeling verkopen altijd het meeste. Ja. En lekkerbekjes ook wel, maar kibbeling is toch altijd het meest verkocht. Ja, wat vind je zelf nou het lekkerste? Ik denk of een haringje vers van het mes of een broodje makreel, gerookte makreel. Ja. Goeie keuze, niet? Want kibbeling is natuurlijk wel een beetje vettig, toch? Ja, kibbeling is heel vettig, maar ja, tussendoor eet je wel een aantal stukjes. Maar op een gegeven moment heb je daar ook wel genoeg van, hoor. Nou zijn we in Leeuwarden, ik kan me zo voorstellen, je staat op meerdere markten. Jazeker, we staan op meerdere markten. We staan eigenlijk een beetje door heel Nederland. Ook heel veel richting Apeldoorn die kant op. En dan alleen op vrijdag staan we in Leeuwarden. En voor de rest meer richting Apeldoorn. En we staan ook nog richting
Alkmaar bij Bergen. Dus we staan echt wel door heel Nederland. En wat is nou de leukste markt? Leeuwarden. Leeuwarden is echt de leukste markt. Ja, superleuke markt. Heel gezellig, echt leuke mensen, ja. Hoe kan dat nou dan? Waarom is dat leuk? Waarom is de ene leuker dan de andere? Waar merk je dat aan? Omdat op deze markt, er gebeurt heel veel. Dus je hebt allemaal soorten klanten, van toeristen tot vaste klanten. Het is gewoon super gezellig en mensen herkennen je. Ik ben er een lange tijd niet geweest en zeggen mensen, hey, wat leuk, je bent er weer. Dus het is gewoon echt een leuke markt. Dus ja. Leuk om te horen. Jazeker, dankjewel. En het zit er nu bijna op? Of, Ja, het zit er bijna op. Het is nu bijna 5 uur. Om 5 uur gaat de pan uit, dus dan is het klaar. Dan gaan we naar huis toe. Dan moet je dan niet eerst nog schoonmaken? We gaan hier alvast wat schoonmaken. En dan thuis in de visschuur moeten we ook nog wat spulletjes schoonmaken. En dan morgen nog een dagje en dan hebben we weekend. Nou, super. Ja, zeker. Veel succes, bedankt voor het gesprek. Ja, dankjewel. Jij ook bedankt. Fijne dag. Super, ja, dankjewel. Succes. Hoi. Dankjewel. Hoi. Ja, tuurlijk, ja. Waar komt dit op? Ik heb een YouTube-kanaal, de Frieske Vlogger. Ik heb nog wel een kaartje, maar je mag toch hoor? Ja, dan wil ik nog wel eens. Wanneer ga je dat online zetten, hè? Ja, nee, maar dit is live. Oh, hè? Ja, we zijn live op YouTube. Live op YouTube. En kijken er nu veel mensen. Nou, even kijken. Dat is net wat nog 100. Ja, 100 zoiets. Oh, wat grappig. En kan ik dat ook terugkijken, of niet? Jazeker, ja, moet je gewoon even... Op de achterkant staat een QR-code. Oh, en dan doe je dat opnieuw uploaden, zeg maar. Ja, komt hij gewoon erop. Kun je gewoon terugkijken. Oké, dat vind ik grappig. Ga ik even kijken. Ja, Oké. Succes. Hoi. Ze klinkt Noord-Hollands. Ja, inderdaad. Ik denk dat ze een viskar ergens uit... Ja, we zullen wij komen, ik weet het niet, joh. Volendam en uit de buurt, is het maar. Daar werd ze vis vangen. In Noord-Holland. Vroeger. Ooit. Een leuke damesettingen. Ja, leuk spontane dames zeker. Is die dame niet wat voor jou, Eduard? Nou, Eduard die had al een hele leuke dame. Dus dat scheelt. Hè? Volgende date. Wat zei je? Ja, date, me heel snel te herinneren nou. Is het een Audi, joh? Dat kennen we. Een Lietse Audi? Is het een Lietse Audi die nu meteen kerst, dan net? Wat is dit nou dan? Is dit nou dan? Een Audi SQ1? Ah, houd toch op je. Dat kent dan net. Nou ja, zus. De werelds kleinste Audi. Der Hundi. Der Audi. Hé, dat zitten chansen. Ja, jongen. Ik ben zo'n chans, meneer. Ik ben een chans, meneer. Ik denk dat ze langzaam wel een beetje weer omrennen naar het headquarters. Het hoofdkwartier. We bereizen er een aan. Ja. Dat doen we geen derde. Dan kunnen we er helemaal in gaan. Of 2. Of 3. Of jou. Of 4. Of 6. Ja, dat is vorige week al, maar goed. Hartstikke tegentank voor de chat. Danny, tegentank voor die hele mooie super chat. Dankjewel nogmaals. We kunnen zeker broek voor mij. Het is zeker genuttigd. Hoeveel je ook net wordt in te zetten. Volgende week misschien wel even wat langer. Vorige keer weer echt 3 uur. Dat wil echt heel lang. Nou, we weten het net. Dus jongen, we rennen wat rust tijd. Eerlijk is eerlijk, het wie wel leuk. Zeker leuk. Ja, ik moet eerlijk zeggen, ik moest even weer zelf een opheffen voor deze livestream. Maar toen kreeg ik het niet zien. Het is heel goed. Nou, top. Perfect. Mooi toch? Jazeker. Vind ik ook. Jezus. Nee, 4-0. Ja, dat is van de bankrekening, denk ik. Nou, we rennen wel een stukje verder. Zo. Na je weekend? Ja, misschien na je weekend. Ik wil ja. Misschien na je weekend. Ik wil wel, ja. Ja, we hebben net. 10 keer om met die polo. Veel naar de andere kant doet, ja? Zo. Zo weer even. Hoi. Geweldig, net. Wat een mooi. Het Beursplein, jongens. Dat is toch prachtig, hè? Wat is dit mooi. Wat een mooie. Ontje meisken. Tot na je weekend. Dan gaan we wel live. Gek vanuit. We werd live binnen op TikTok. Dus ben je wel live? Oh, we hebben dat ook wel live. Nou, dat is niet te wat. Maar ik zal aan het even bestuderen hoe sta ik hier aan het. Dan bereizen we eraan. Kubus. Wat? Hoi thuisbezorgers, jongens. Ja, we investeren, hè? Hoi. Hoi thuisbezorgers, jongen. Dat zit er net tussen. Nee. Onderwegbezorgers. Onderwegbezorgers. Smit er iets uit daar. Dat is een mooi wijze.
Nog meer toe, hebben we 6 mooi lucht. Prachtig hier. Laura, bedankt voor je donatie. Zeker Laura, ik bedankt. Laura, Danny. Kijk, dit is een soort van... Schön. Mijn vriendinnen en ik hem aanstaan op ziekjes, zei het Liederwij Pietersma. Liederwij wil in de elke maar denkt. Ja, ja. Is goed, Liederwij. Zo, als we weer een omsterken, heren. Oh, sorry voor deze neusophalerij. Er is een poes daar in de vensterbank. Denk op de fietser, ja? Een poes. Hey poes. Hallo poes. Oh. Poes aan helemaal gek. Wie wil ik cel? Ja, wie zeker cellen, meisje? Ja. Super. Super. Later. Woe. Wat zo is het? Autisme? Jawel. Beetje verkouden, maar. Beetje maar. Beetje maar. Beetje maar, beetje maar, beetje maar. Ja. Hé, waar we daar? Nou, waar soort ik was. Oh. Gebeurt hier al, ja. Marcel. En Jolan. En een fietser. Iemand helm ophollen. Oh, dat is, hoe heet dat ding? Ben je nog live aan het? Oh jeetje. Ben we nou kapot moe? Ik ben weer kapot moe van deze praatmarathon. Wat gebeurt hier? Even kijken, die in Roblot. In Roblot? Alright. Oh, daar roept hij. Roept niet wat. Bliksem roept niet wat. Wat gaat het hier weer aan, hè? Daar roept hij. Shout out. Naar Jolan. Jolan, ja, het is je laatste dag. Het is mijn laatste dag, jongens. Ik praat Nederlands, want ik kan niet zo goed Fries praten. Wat leer je nog? Wil je nog wat vragen, Eduard? Nee. Nou, dankjewel. Moest je zelf een vraag stellen? Nou, ik vraag mezelf... Zit ik op een hutfietser uit? Je bent een hutfietser geboren. Die wil je maken. Dan fietsen ze zelf even fort. Wegwezen hier. Doe maar. Ja? Nou, ik heb bij Eduard en zijn collega Bart stage gelopen voor een half jaar. En Toen kreeg ik al een stage laatste dag. Dit is ook nog, achter de Friese vloggen zit ook nog een bedrijf. Daar heb ik mijn dingetje gedaan, net zoals Bram achter de camera en Max. Alleen ik heb meer vormgeving gedaan. Dus ik heb het heel leuk bij jullie gehad. Ik heb mooie boekjes gekregen. Omdat ik zo meteen op mezelf ga. En, nou, ik ben heel benieuwd wat de toekomst brengt. Nou, super. Dankjewel. Eduard. Ja, geen probleem. Nou, mooi. En nu is het tijd voor bier, of niet? Ja, misschien wel. Ja, nou, misschien wel. Wie bereid zijn wij? Ja, ik bereid zijn, jongens. Tegentank van Chen. Jongens en famkes natuurlijk. En onder de oren wieken. En onder de oren wieken. Und de oren wieken. En Fianna Night Video. Fianna Night Video online op het kanaal, jongens. Dus allemaal content, allemaal video's. Succes aan mij. Nog een weekend. Und Chen. Ik heb hem niet kunnen zien dit keer, maar altijd wel.